Ik ga even. Hartstikke. Du moest zo'n green scooter hebben. Ha? Ja, Bride. Hartstikke leuke shows naar een nieuwe aflevering van de Frieske Vlogger. Bist net abonneerd, abonneer je dan. Vind je het nood al? Hartstikke leuke video, waarschijnlijk wel. Like hem dan even. Hey. Like hem dan even. En delen. Oh. Oh. Tik er om auto, tik er om. Voorkant. Vind dit ook een mooie auto. Oh, daar wil ik wel een vlog om, meidje. Hey. Ja, hoor. Dat lijkt me leuk, om hier gewoon een auto erin. Ja. Wat me nou leuk lijkt, een auto erin. En En dan te zien wat voor dikke auto's die lijken in de auto. Je is altijd heel dik. Want Juster wie natuurlijk hier een opdrachtje in bij de rugcampus Friesland. En toen stiet je dus vol met dikke auto's in. Dat kwam dat er een soort van oud-wereldleider, hoe moet je dat zeggen, een man van de Verenigde Naties hier weer. Waar je begeleiding natuurlijk met dikke dure auto's. Hè. Wat een mooi beeld om te zien, hè, dat in die auto extra gebeurt. Hè. Dan met motors eromheen en zo. Maakt het heel leuk voor de meesten die weer naar om te zien. Maar gisteren, hè, toen zaten we hier ook volgens mij. Ja, ik sta het al bij zoek al op dat, Ja. al op Facebook. En wat gebeurde hier gisteren dan? Ja, niks. Jawel, Allemaal dikke auto's toch? de Verenigde Naties, die man, die Koreaan, die was hier met de burgemeester. Die buitenlander. Een buitenlandse man van de Verenigde Naties om over het klimaat te praten, hier bij de studenten binnen. Ja, want ik was wel even benieuwd, er waren ook allemaal dikke auto's bij. Ja, klopt. Vond het mooi om te zien? Nou, sensatie hè? Ja, nou dat gebeurt toch even wat hier, hè? Ja. Ja, we moeten ze eerst je vliegtuigen beetpakken. Maar daar horen ze niet over. Nee. Daar was vanmorgen nog wat van op het nieuws, van de vliegtuigen. Ja, Dat Toei, die moet weer vliegtuigen naar Eindhoven. En Omroep Friesland had dat gisteravond op de televisie. Oké. Ja. Oké. Dat was toch een hele sensatie hier gisteren, toch? Ja, en later op de middag eerst ging de burgemeester zonder ketting weer lopen ze richting de stad. Naar het gemeentehuis, denk ik. En toen kwamen met van die mutsjes, oude mensen en zo, nee, met een staf. Ja, ik denk dat dat Die liepen de stad in. oude studenten waren. Doe best een Audi man, hè? Dus vertel je er eens even wat door. Doe best een Audi man, dus doe eens er wat van. Dit is een zwarte Audi. RS Zoon, reden remklauwen. Een heel dikke velgen. Is het nou ook Ik iets, ga er eigenlijk net, ik weet er eigenlijk helemaal niks van. Maar ik vind het wel een mooie auto. is het iets wat zo ambieert, een auto? Sam? Ja? Ja hoor, hè? Dat is allemaal, hè? Heel mooi. Sinds dat het glimt. Nou, hier mag wel wat skiën. Maar ja, dit is echt een gebruiksauto voor die persoon, denk ik. Die denkt van, nou, Gebruiksauto. dit is gewoon mijn daily. Mijn paken die zei vroeger altijd het glimkert. Mijn paken zei vroeger Ja. altijd van het glimt als een keutel in de maneschijn. Hij doet dat ritje. Ik lijkt me wel leuk om even een auto erin, dat ik daar even aan denk ik. Ja? En dan kijk ik chef van, hey, wat voor dikke auto's zie je nou in jou? Ja, Je ziet wat Tesla's. Nou, dat is weer al normaal, hè? Tesla is net zo bijzonder. Ja, maar die hebben nou die Model 3. Die hebben nou een Model 3, dat is een beetje de Opel Kadett van de elektrische auto's, zeg ik altijd maar. Dit is een Maar zo mooi. is dit een S. Dit is een mooi. Hè, dit is dan je zanapparaat. Vind je dat ook mooi, Tesla? Jawel. Zo'n Tesla gaan Dit is we? mooier dan die Model 3. Ik vind, ja. Ik vind hem, dat zei ik, hè? Die Model 3 is een beetje de Opel Astra van de... Model 3 is een beetje de Opel Astra van de elektrische auto's. Geweldig. Dus als je bijvoorbeeld een hele mooie Porsche Taycan, blijkbaar. Een Taycan 4S. Komt mooi, hè? Mooi. Goed teken, hè? Ja, Taycan, hè? Taycan. Zie. Nou ja, op zich, ik ben natuurlijk zelfs ook een directeur. Dus ja, misschien, hè? Kreeg ik zelfs aan dat ik ooit nog eens een keer zo'n mooie auto, hè? Wat is dat zeggen? Zou deze man er niet stappen? Ja, verdomdheid. Deze man die stapt er gewoon in. Wat verdikken, dan moet ik gewoon weer jaren. Ik ben benieuwd hoe die auto klinkt. Ja. Die is er, hè?
Zie je? Hé? Elektrisch. Ik denk, nou zit het gebeuren. Een dikke V8-roffel of zo. Maar dat ik wel weer een elektrische auto vanzelfs. Dat heet je wel wat, hè? Met elektrische auto's is heel dik uit en dan verwacht je een dikke gromza. Krijg je vroeger bij een VR-sites of zo. Maar nee, hè? Nee. Tja. Den Anje. Tjonge, wat een dikke auto zijn. V12 B-turbo. Hij wil het hele ding hurgen. Dat is een V8 B-turbo. Ongelooflijk, hè. Wat een dikke bak met dat, hè. B-turbo. Als er niet een turbo en ik daarna gast, kun je het nog voor de B-turbo gaan. Ongelooflijk. Wat zou het voor bedrijf is dan? Aquario. Hoi. Aquario. Ik weet net, wij kunnen ze wel heel bij zien als je een autokeertje kennen, hè? Net maar, ja, mijn vloggen ik wel, maar dan mag je wat meer volgers had dan die dik 10.000 die ik had. Wil je daar even? Ja, weet je, maar die? Ja, ik goed, hè? Waar ga je hem heen? Ik ga even McDonald's. naar McDonald's. McDonald's, wat is dat heen? Betaald. Patat. Patat? Je komt even voor de patat? Ja. Zeker. Ja, ik kijk altijd naar de video's. Oh ja? Ja, Vind je het leuk? ja zeker. Ja. Ik loop nu even door Leeuwarden. Ik denk even kijken of er nog wat mooie auto's staan hier in Leeuwarden. Er staat een mooie Audi volgens mij. Oh ja? Letten jullie daar ook wel op mooie auto's hier in de stad of niet? Ja, maar dat weet je niet zo snel hier. Vergeleken als je naar een grote stad gaat Nee? vliegen. Nee. Amsterdam, ik was laatst in Rotterdam, was wel echt heel mooie auto's. Vergeleken hier dan. Ja, hier zie je niet zoveel. Nee, heel weinig. Vind je het wel interessant of niet? Van motors vind ik wel mooi. Motors? Motors, ja zeker. Oké. Ik ben meer van de motors en grondspats en zo. Ja, oké. Ja, vind ik wel Auto's, dat spreekt het minder aan. Ook wel, maar als ik moest vergelijken zou ik wel motors kiezen denk ik. Ja, hè? Wat is dan een zeker. hele mooie motor dan? Kawasaki. Dat is- Die is zo'n zwarte, mat zwart. Ik weet niet, of KTM, of ja, zoiets in die richting. Of Ja. zo. Maar wil je straks ook motorrijbewijs hebben dan? Ja, als ik wat ouder word, dan zou ik het wel willen. Ja, hè? Ja, zeker. Maar dat lijkt je leuker dan een auto. Voor de zomer motor denk ik. Vind ik echt mooi. Maar dit weer vooral. Ja, dat is natuurlijk fantastisch weer natuurlijk. Fantastisch inderdaad. Al denk ik altijd wel van als je op een motor bent, dan moet je weer zo'n groot pak aan en Ja, zo. dat is wel Dan het, heb je weer heet. ja, dat is ook wel waar. Maar ja, zo'n veiligheid natuurlijk toch? Ja, Voor, nee, zeker. Je moet geen ongeluk hebben op die Nee, motors. daarom. Dat heb je wat sneller natuurlijk. Ja, daarom. Ja, Ach ja, wij gaan weer. ja jongen, lekker eten hè? Ja, dankjewel. Niet van de vloggen nog hè? Ja, dank je. Hoi. Zie je wat ik altijd denk? Hè? Maar stel ik wat eigen voor aan, hè? Dan mag ik Sjen wollen. Ik wil zeggen van ja, dan ben je net zo volle mooie auto's hier, maar ik denk als je goed. En dat is misschien wat, nee, dat ben je wat minder, dus dan was het beter Sjen of beter ziekje. Krijg mis denk ik, maar er riet een Mercedes A-klasse riet daar even in Hurtvoort. Dus toen denk ik van ik wil hele volle mooie auto's voorbij rieden komen Sjen. Maar ik kan hier op het terras zitten hier. En dan kan je de regen uitzien, hè, want je een beetje voor het station. De auto's rieden rustig, dus dan is alle tijd, en heel vaak is het stil, hè, want dan wordt de fietsen er wel, dus dan is alle tijd om die mooie auto's te bezien. Dus ik kan wel heel even wachten hier, even zien, ook nog een mooie autoshop. Nou, dankjewel. Met mij. Ik ben niet toch van de week uitgekomen komen. Oh ja, dat is weer ik, ja. Nou, hoi. Zul je steeds kennen van deze Mercedes die je nou daar in komt. Dat doet er net verkeerd uit natuurlijk, hè. Maar dan van die anonieme mooie auto's, ik maar zeggen. Hè? Van zo'n wolf in schaapskleren. Dat ziet er vrij zakelijk uit, hè? Een beetje zwart en zo. Maar ondertussen, jongen, als die klepel indrukt, jongen, dan flinst vooruit. Dat kan ik die wel vertellen. Maar goeie meneer. Een dikke neer, AMG, zo. Zo, wat komt daar, jongen? Maar goeie. Echt leuk, hè? Ik denk natuurlijk, maar krijgt Wijs van Horst natuurlijk. Hè. Dit is wat meer een ja, wat zakelijk insteld, maar toch nog steeds wel een dikke auto, denk ik. Hè? Just er dan net zo bot aan die auto's, hè? Die meestal wel meer ingetogen. Die leven net een bot Sjenlitter, denk ik. Nou ja, als het dus mooie auto's zijn was in Ljout, dan zijn er eigenlijk een paar locaties waar het wezen mast. Dat is dus op de Willemskade, hè? Daar hebben we juist kantoor. Daar zetten we al dus de auto's deel. Dus dan krijg je echt even een geniertje van die prachtige VW Golf onder oren. Willemskade dus. En dan haast ik nog de Tweebaksmarkt, dat is vlakbij het provinciehuis.
komt natuurlijk ook hoogwaardigheidsbekleders, maar ja, dikke auto's. Edwasa, net per se. En dan ik nog de Eval. Hè. Ik vind de Eval wel een beetje, mag ik het zeggen, zoals ik ze kennen, dat is de strip. We moeten wel deze, want die meneer die wil niet op. Hè? Dus Leeuwarden, sorry, zo in de beelding. Ja? Ja. Hoor. Geweldig. Zo dikke auto's heb je in alle soorten en maat natuurlijk. Hè. Die ene houdt van de sportauto, de andere van het ingetogen zakelijke. Maar sommige mensen hoor ik gewoon van hele grote auto's. Zoals deze hier. Een Dodge Ram. Van die sportmerken komen natuurlijk uit Europa. Wat ik zelfs ook altijd wel mooi vind, in de categorie echt grote dikke auto's. Dat zijn natuurlijk de SUV's, de SUV's. Bijvoorbeeld die dikke SUV, zoals deze hier, misschien. Een dikke Lincoln Navigator. Dit wordt een harde model. Want dan nog wat, een dikke bak. Misschien. Een dikke Lincoln Navigator. En als ik bijvoorbeeld zo'n Cadillac Escalade of zo, dat ben echt van die dikke Amerikaanse logge, dikke bak. Ik vind het mooi. Daar hou ik wel van. Een dikke SUV. Een Sports Utility Vehicle. Missie is het best, hè? Zo, dat is echt de Eval-stijl natuurlijk, hè? Een dikke bak. Ik wil aan een heel dikke auto gaan en we ook de Eval gaan rijden. Dus het mooie van de Eval is, tenminste hoe lang ik nog ken, want ik heb begrepen dat ze de Eval auto-luwmeidje wil, dus dat de auto's hier wij maken, is natuurlijk als ze hier heen rijden, die kant uit steeds, maar naar het Gouverneursplein, dan wist ik van hier moet eigenlijk wel weer omkomen, want dan kan je er nergens zien. Dus dan mag er eigenlijk wel een rondje rijden. En dat is het mooie ervan. Vind jij al wat? Vind jij al wat, ja? Dan komt er alweer om. Dat is het mooie van Eval, zie, dat komt er, hè? Zie je, zie je. Daar rijden. Zie je? Geweldig. Ja, zo. Ja, zit ze goed, ja. Zo denk ik, ja. Ja, ik vond de vangst juist toch wat matig qua mooie auto's. Dus ik denk van ja, ik kan die vlog net zo nemen. Als er net genoeg mooie auto's in zitten. Ik denk, maar toch minimaal nog een paar goede auto's erbij hebben. Waaronder, ik weet nog toevallig kijk ik naar het werk daar. Waaronder, het is een prachtige mooie Aston Martin. Ik weet niet wat voor iemand het is, maar het is een Aston Martin. Dit is trouwens net het geloerd van de Aston Martin. Dit is denk ik een JSF. Zo'n Mercedes is ook net al raar, hè? Hier op achtergrond weer. Vind ik een raar bakje, hè? Oh, goeie. Hoi. Nou, een mooie auto. Ja, Ja, wat is dit nou voor auto? een BMW M8. M8. Ja. Een M8 zelfs. Ja. Maar je maakt er een paar foto's van. Ja. En waarom maak je er een paar foto's van? Ik ben carspotter. Oh ja? Ja, Hier in Leeuwarden dan? Of? overal. Oké. En waar ga je dan het liefst naartoe? Leeuwarden en Holwert. Holwert. Ja, Dat is wel een interessante locatie. Waarom Ja. Holwert dan? Daar komen veel van zulke auto's. ja. Vooral in de vakanties. Oké. En wat zijn nou waar kijk je nou naar uit dan als carspotter? Ferraris, Lamborghinis, McLaren's, dat soort auto's. Maar dit is dan eigenlijk maar een simpele BMW eigenlijk. Ja, Maar wat is hier dan wel bijzonder aan? de M. Ik heb een kaartje. Oh, ook een kaartje Ja. zelfs. Ja, dat pakt het wel serieus aan. Ja, Oh zo, Instagram Dutch Carspotter 19. ja, Oh, lachen ja. Dat is dan een Porsche denk ik hè? ja. Maar wat is dan, heb je dan zelf ook een mooie auto? Of, Nee. Nee. Wel de ambitie? Of, Ja. Oké. Maar en waar maak je nou foto's dan? Wat voor foto's maak je dan van zo'n auto? Waar kijk je naar? De voorkant Ja. en de logo's en de details van de auto. En nou ja, dan ben je misschien wel eens een foto aan het maken. Komen er ook mensen naar je toe of niet? Soms. Misschien eigenaar. Ja. Ja? Ja. Wat vinden ze ervan dan? Dat je foto's van een Sommigen vinden het leuk, maar sommigen ook niet. Ja, ik vind het wel mooi, maar ik snap net dat de meest zachtvolle kapitaal voor een stukje blikdeel Jan willen, wist wel. Dan denk ik, ja, als het van A naar B gaat, dan is het mooi genoeg. Ik heb dan een Opeltje, een Ornien, hè. Ja. En nou, die squat gewoon voor die Citroën. Het is, het is een automaatje, maar dat is het dan niet. En dan denk ik, nou ja,
En ik toen op Holwert ook. En dan zit er een man en nou, ik heb maar die Porsche van het kaartje daar. Oh, en, ja. En op een gegeven moment, ja, ik denk ik wil toch weten, nou, ga je even praten? En ja, ik zei, wat beweegt de mensen er nou toe? Ik zei, om dan toch, zo'n dure auto op de... Nou ja, ach ja, weet je, hij had dus, de zaak van zijn vader overnemen kennen. Ja. Nou, en dan heb je nog wat geld over. En hij had dus ook nog wel wat staan. En dan denk ik, oké, ja. Dan denk ik, jongen, die mensen hebben geld te veel, denk ik. Ik weet het niet. Ja, sommigen natuurlijk ook niet, hè. Die werken er ook hard voor. Je moet het ook mooi vinden. Je moet er oog voor hebben. Ik heb dat niet. Dan denk ik, nee. Maar jouw zoon wel dan? Ja, die wel. Ja, daarom. Dan is het ook regelmatig, nou, we komen dan zelf met Slavier dan. Dus we wonen vlakbij, hè. Maar over waar je komt en dan ziet hij weer een. Nou, dan zeg ik, mag ik even een stukje terug, Riede? Ja, nou, dat soort dingen. Dus nee, het is leuk. Ik heb liever dat ze dit doen dan dat ze verkeerde dingen doen. Ja, maar soms is het wel eens vervelend, hoor. Nou loop je hier natuurlijk ook weer kleplazen, dus om het zo maar even te zeggen. Oh, je wat een stuk rennen, ja? Ja, we waren dan even, nou ja. Ach, ik ga hier even het fonteintje zitten, want ja, daar komt ook vaak wel spul uit. Nou, en vaak ook met die advocatenboel en zo, nou, bij die gerechtsgebouwen en dat. Ja. Dus dan heb je wel zoiets van, nou ja, dan heb je nog wel eens kaas. Al we lopen ze even door die vieze, hoe heet dat ding daar, die kelder. Nou, ik zeg, dat doen we nou niet. Ja, maar dan ben je echt even op zoek. Nou, en had hij dan wat scoort, nou, dan is hij de wereld te riek, nou. Dat is mooi, ja toch? Ja, dus je ondersteunt jouw zoon wel in zijn hobby, hak wel trouw. Ja. Je ren ik extra mee. Ja, nou, dat is goed voor de coronakilo's, toch? Ja, soms is het maar bezien. Ja. Toch? Ja, nee, zeker. Nou is het alweer klaar, net. Ja, niet mooi, hè? Maar goed. Dan mag je nog een paar fotootjes maken, check. Ja, ik zal even een shot maken van deze hele bijzondere M8. Nee, hè? Nee, dat was net een Dat ben ik er eens. Zo'n dikke dubbel uitlaten hier. Wat? Ja, toch? Ja, nee, wij kwamen er niet achter, dus ik zei, je hierin kleppen, ik zei, dan kom je er nooit meer uit. Nee. Ja, leuk spel. Geweldig. Bedankt voor het zien naar een video van de Frieske Vlogger. De komende weken ga ik even vakantie, dus het kan wezen dat ik even niks upload. Maar wees niet getreurd, die weken daarna dan ben ik gewoon weg. Dan gaan we er weer voor, hè? Ja. Vond je nog een leuke video? Maar het toen omheen doen natuurlijk, hè? Moest je abonneren, dan mag je het altijd. Abonneer je dan. Doe maar. Dat zie je net. Dat zie je net berouwen.